Bam, schaakmat. Helemaal niet, ik kan je gewoon nog slaan hoor. Dan heb ik je hier zo. Alsjeblieft, ik heb gewonnen. Shit, die had ik echt niet zien aankomen. Je loopt al 3 wins achter. Puur geluk voor jou elke keer. Ik ben gewoon een betere speler. Je dromen. Zullen we nog een keer? Nee, sorry. Ik kan niet nog een keer meer. Ik moet met mijn pa naar de stad. Oh, leuk. Wat ga je doen? Oh, een beetje shoppen. Een beetje van winkeltje naar winkeltje. Nice. Morgen weer dan? Prima. Morgenmiddag? Ja. Heb ik nu nog wel een kwartijd en zo. Joejoe. Heel plezier. Tot morgen. Yo, pap. Ready to go. Pap? Sorry dat ik er niet ben vandaag. Ik werd verwacht op een spoelmeting op het werk over de laatste ontwikkeling van onze nieuwe huisrobot. En het is gewoon best wel belangrijk dat ik daarbij ben. Sorry. Maar over 2 weken ben ik gewoon weer thuis. Dus ik ben er in ieder geval bij als je 18 wordt. En tot die tijd zie ik je helaas niet. Misschien kunnen we morgen even bellen. Lijkt me even gezellig. Goed voor jezelf, zo'n kerel. Ben ik blij dat deze dag voorbij is, zeg. Maar echt, een sportdag in dit weer? Wie verzint zoiets? Ja, echt bloedheet. Als ik nog langer door was gegaan, was ik echt flauw gevallen. Jij wel, Watje. Oh, we hadden Robin in het team en echt... Oh, logisch dat we hadden verloren. Karma, ik zat vorig jaar bij hem in het team. Nou, echt, we hebben zo erg verloren. Echt... Jij hebt nog liever een team genomen. Ja, echt hè? Wat kan hij wel? Trouwens, Jamie, jij was toch vrienden met hem? Ik? Nee, het is dat hij in dezelfde straat woont. Nou echt, als ik jou was, ik zou wel zich per direct verhuisd met hem gezien worden. Echt hè? En ook de kleding die hij draagt, alsof hij met zijn moeder in een tweedehands winkel shopt of zo. Nou, oh, wacht. Hij heeft niet eens een moeder. Ja, het is dat ik zijn enige vriendin ben. Anders was ik echt nooit met hem omgegaan hoor. Wacht even. Robin, wacht! Robin! Rot op! Ik wil je niet meer zien. Laat maar, weg! Robin! Thank you.
Kan helpen met alles, van voetballen tot schoonmaken. Oké. Activate CB7. Hallo meneer, ik ben CB7. Ik sta altijd voor u klaar. Ik ben Robin. Hallo meneer Robin. Kan ik u ergens bij helpen? Er ligt allemaal glas in de keuken. Zou je me misschien kunnen helpen met opruimen? Jazeker. Dat kan ik wel. Ja, kijk, ik heb er dagelijks het over. Het ging zeg maar een beetje los. Dat kan ik wel opruimen. Heb je zeg maar wat nodig? Nee, dat lukt wel. Wat is dit? Moet dat ook weg? Dat is maar Jamie en ja, we waren vrienden, maar dat kan nu wel weg. Ja, kan wel weg, denk ik. Thanks man. Dat ging best wel snel. Alleen een vraagje. Zou ik je ook Corné mogen noemen? Want zeg maar, CBC is niet een hele praktische naam. Naam instellen, gelukt. Vanaf nu luister ik naar de naam Corné. Wat was dat rare lichtje in je oog net? Dan sla ik nieuwe informatie op. Sick. Ik zou willen dat ik zo snel kon leren. Kan ik je nog ergens anders mee van dienst zijn? Kun je schaken? Ik ben een snelle leerling. Oké, let's go. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me, and ease my mind. Imagine how the world could be so very fine, so happy together. No matter
how they toss the dice. It had to be the only one for me is you, and you for me. So happy together. Spijt me. Het was niet de bedoeling om je zo te kwetsen en ik meende het niet. Ik was bang dat ik het erger zou maken als ik er tegenin zou gaan. Wil je me alsjeblieft vergeven? Wat was dat? Ik begrijp niet wat je deed. Oh, dat was Jamie. Die probeerde goed te maken, maar... Maar waarom blokkeerde je haar? Jullie waren toch vrienden? Ook goede vriendschappen kunnen over zijn als de ander jou niet waardeert voor wie je bent. Ik had het niet zo gedaan. Nee, maar het boeit me vrij weinig hoe jij dat zou hebben gedaan. Waarom volg je mijn advies niet op? Ik ben gemaakt om mensen te helpen. Omdat jij een robot bent en jij weet niks van menselijke gevoelens af. Stom apparaat. Yo, Corné, waar zit je? Corné? Waarom doe je dit? Ik dacht dat we vrienden waren. Ook goede vriendschappen kunnen voorbij zijn als de ander je niet waardeert zoals je bent. Nee, stop! Ga maar weg! Waar staan je? Steuntje! Dacht je nou echt dat je me zo makkelijk kon verslaan? Nee! Je bent gemaakt om mensen te helpen. Ik ben niet zomaar geprogrammeerd stuk ijzer. Klaar met al de drukte van robots en mensen. Kom in, kom op, schiet op! Jamie?
Hij is een robot van mijn vader. Een robot? Hoe dan? Ja, nee, ik liet vallen, er is een bezem. Laat het maar, kom niet uit. Ik heb een gebruiksaanwijzing. Waar ligt hij? In de kamer. Lopen! Oké, waar ligt de gebruiksaanwijzing? Hier. Kijk hier. Hier staat iets. Hoe wil je überhaupt zo'n pennetje in zijn voet steken? Geen idee, dat wordt lastig. Ja, sowieso. Oké. Wat nou? Als we deze daar spannen en hem dan laten struikelen. En dan druk hij hem erin. Sowieso gaat dat niet lukken. Het is de enige optie die we hebben. We moeten iets doen. Oké, kom. Oké. Oké, jij doet de deur open en rent zo snel mogelijk weg, oké? Oké. Dan weet je zeker dat het gaat lukken. Nee, maar je moet het proberen en het komt goed, oké? Dit moet gebeuren. Ren gewoon zo snel mogelijk weg. Yo, waar ben ik? Waar is Corné? Waar is Corné? Stug, die doet niks meer, oké? Die is uitgeschakeld. Hoe dan? Ik heb hem met een stoel net zo vaak op zijn gezicht geslagen tot hij niet meer bewoog. Oké. Lekker gedaan. Nou. Beter. Hey. Sorry dat ik zo hot over je deed. Ik meen niet wat ik zei. Ik wou gewoon meedoen met de rest. En ik bedoel dat echt niet zo. Ik besef nu dat een goede vriend zo meer waard is dan meedoen met hun. Ja, ik had ook niet zo rot moeten reageren. Want zeg maar, een robot als vriend is heel cool en leuk en zo. Maar een echte vriend is onvervangbaar. Hey, ik zou nog van je winnen met schaken. Ik ga winnen. Oh, dacht het niet. Echt wel. Hey, wie is nou eigenlijk beter? Corné. Nou, ik weet je, van jou zou ik nog kunnen winnen. Oh, bitch! Maak je in, echt waar. Oh, heel wel. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me, and ease my mind. Imagine how the world could be so very fine. So happy together. They toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Ha ha ha.